cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve. Volgende week in première de nieuwste productie van Een Meeuw. Een uitbundige theatervoorstelling met 11 jonge talenten van de Jeugdtheaterschool. Te zien vanaf 25 november in Leeuwarden, Drachten en Heerenveen. In Harmonie, 2 unieke concerten. Met Eufonia Wommels, Sint-Michael Torn op 20 november in de Martini-Tjerke en op 21 november in de Harmonie in Ljouwert. Postplaza organiseert op 27 november Jazz and Dinner. Een compleet verzorgde avond met Mary Davis Jr. en een exclusief viergangen-diner. Reserveer nu post-plaza.nl. Ontdek de fascinerende wereld van de spin in het Natuurmuseum Friesland. Juist ook voor mensen die bang zijn voor spinnen. De grote spinnententoonstelling is te zien vanaf 20 november. Kerstsprokkelfair 2010 in Anton Piecksfeer. Met meer dan 60 standhouders, ambachtelijke demonstraties en modeshows uit grootmoeders tijd. En mode van nu. Meer informatie op devertakking.nl. De hele maand november Kunstmaand Ameland. Met 75 internationale kunstenaars verspreid over het hele eiland op diverse locaties. Kijk voor meer informatie op kunstmaandameland.com. Kunst jouwt kleur on het libben. Het maakt het meesken en de mierskip completer, wiezer, sterker en beter. Dat is de kracht van kunst. In Friesland zorgt het kunstwerk ervoor dat de kunst vooruit komt. Om kracht wint. Een taak die wij alle dagen met vuur en vaasje omwerkje. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland Reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve.